Goedenavond beste kijkers, we staan vandaag weer op de markt in Oostburg. En de stelling van de week luidt: de huizenprijzen dalen licht, maar de rente stijgt. Daar schieten we dus niks mee op. Nou, voor ons inderdaad schieten we niks mee op, maar ik heb er geen last van ook. We hebben 2 jaar geleden een huis gekocht met vaste rente, dus wij hebben nergens last van. Maar ik begrijp dat het voor de woningzoekende is natuurlijk een heel ander verhaal. Dat snap ik wel. Nou, de huizenprijzen die dalen lichtelijk, maar wie dus een A-label hebt aan zijn huis, verkoopt hij binnen 27 dagen. Heeft hij dus een D-label daar hangen, of nog lager, dan duurt het 4 maanden. En dan krijgt hij ongeveer 20% minder dan degene die een E-label heeft, of een A-label. Ja. Dat is bepalend voor je huis. Dat de huizenprijzen dalen vind ik uitstekend. Nou, we hebben altijd te veel betaald voor de huizenprijzen, dus laat die prijzen maar dalen. En als de rente wordt, gaat het nog meer dalen. Want je kunt toch niet geld krijgen en dat je niks hoeft te betalen qua rente. De huizenprijzen die dalen licht voor sommige categorieën woningen in Zeeuws-Vlaanderen. En de inflatie die ligt volgens het CBS, als je alles meerekent, inclusief energiecontract, op ongeveer 14%. En als je dat laatste eraf haalt, dan zit je op 7,5%. Dus was het gevolg daarvan dat op een gegeven moment potentiële huizenkopers even wat beducht zijn om een huisje te kopen. En dat de mensen die inderdaad gewoon een huisje willen verkopen, misschien wel inderdaad gaan denken van, moet ik dat wel doen? Of moet ik met mijn prijsjes misschien wat een beetje omlaag gaan? Ja, dat is de logische reactie dan van de mensen. Hè? Mensen die op een gegeven moment een grote portemonnee hebben, die laten zich niet van de wijs brengen. En die willen kopen als ze iets heel moois tegenkomen, wat ze al jaren van plan zijn. De mensen met een wat smallere beurs, ja, die zullen inderdaad wat moeilijker hebben om met name ook de banken te overtuigen om eventueel een hypotheekje beschikbaar te stellen. Ja, ik vind het verstandig. Ik vind het prima zo. Ja, veel beter. Omdat dan misschien weer de prijzen op een normaal niveau komen van de huizen. Ja. Want het was natuurlijk verschrikkelijk. Ze waren natuurlijk verschrikkelijk hoog, de prijzen. Ja. Dan kon op een gegeven moment, jonge mensen kunnen het niet meer kopen. En ik hoop dat, van mij mag het nog een beetje dalen. Ja. Dan krijgen we misschien ook weer spaarrente. Dus dat vind ik er wel goed aan. Nou, de huizenprijzen zijn nog niet direct dalend. Het stabiliseert. Dat is op zich wel positief. Vroeger boden ze boven de vraagprijs. En dat is lastig. Mensen konden minder huizen bekijken. En nu is dat allemaal wat positiever voor de kopers. De rente stijgt wat. Dat klopt, maar dat kan ook even van tijdelijke aard zijn. Dus daarnaast is het zo dat starters een grote voordeel hebben ten opzichte van mensen die een woning kopen om te beleggen. De overdrachtbelasting gaat voor die groep naar 10,4% ten opzichte van een starter die 0% betaalt. Dus de starter wordt toch wel bevoordeeld, dus dat is erg positief. En mensen die ook als hoofdverblijf gaan wonen, die krijgen een overdrachtbelasting van 2%. Dat waren veel meningen en een uitsmijter van je welste. Want de huizenprijzen dalen dus nog niet echt. Maar dat kan met een hogere rente natuurlijk wel gebeuren. Als mensen minder bieden omdat ze niet meer kunnen financieren. Dit was het weer voor deze week. Graag tot volgende week.